dat we zeg maar nu de Azaliastraat kunnen heropenen, om het maar zo te zeggen. We zijn met dit project in 2008 eigenlijk al begonnen. Onder de naam van de revitalisering Weermegade. Daarmee hebben we eigenlijk en het hele industrieterrein en het hele woongebied tot aan de Haarsbergsweg in één keer aangepakt. Het is een project wat door de jaren heen, dat is dan weer een voordeel van een wat mindere economische tijd, eigenlijk steeds een stuk goedkoper is geworden. En daardoor hebben we nu eigenlijk ook nog wat geld over, of ook nog een stuk van de braak, wat eerst pas voor later op de rol stond, nu al gelijk aan te pakken. En daar gaan we waarschijnlijk al deze zomer ook al mee beginnen. Een paar dingen die ik er nog graag bij wil vertellen, is dat we ook heel content zijn met de afkoppeling van het regenwater aan de voorkant. Hierdoor gaat het water niet meer in het vulwaterriool, maar loopt het gewoon naar de straat in en komt het in het zogenaamde regenwaterinfiltratievoorstel dan. Hè? Ja. En dan zakt het voor een groot deel al gelijk weg, omdat het poreuze buizen zijn. En dat wat er nog wel over is, dat gaat in de infiltratiesloten naar de parallelweg en dan wordt het zo verder afgevoerd. En het grote voordeel voor ons als gemeente is dat er dus veel minder afvalwater, dus vuil water, naar de rioolwaterzuivering heen gaat. En dat we dus ook eigenlijk veel minder schoon hoeven te maken. Ja, het plaveisel. Ik vind het zelf heel geslaagd. Het is het merk Livorno, hebben ze mij verteld, dus je krijgt hier nog een beetje Italiaanse sferen in de straat. Het is, naar ik begreep, voor het eerst toegepast bij de Prins Bernhardstraat, maar daar lag gewoon het eerste verkeerde kleurtje erin. Maar ik geloof dat hier gelijk de goede kleur erin ligt. En wat ook wel opvallend is, ik geloof op de familie De Haas na, daar moet het licht er ook nog aan doen. Maar de rest van de straat heeft inmiddels geloof ik licht. En dit noemen ze zogenaamde paaltopjes. En het is ook een van de eerste straten in Berkeland waar deze manier ledverlichting is aangebracht. En ook dat is een aanschaf iets duurder, maar levert uiteindelijk toch ook weer geld op. En het is natuurlijk ook belangrijk voor de milieuwinst die je ermee mee haalt. Ja, volgens mij heb ik zo wel genoeg technische details verteld wat dat betreft. En zal ik jullie niet langer van het buurtfeest afhouden. Dus ik wens je nog een heel fijn buurtfeest en nog heel veel woongenot in de nieuwe Azaliastraat. Dankjewel. Een prachtig bloemetje, ja, noemer, ja, iets voor uw vrouw, al mogen leren bedagen. Maar die hadden nogal weer de bouwvakkers, ja, die waren nogal niet zo blij wegging, dus nee, hartelijk bedankt. Ja, absoluut niet hoeven, maar ik ben er heel blij mee. Dank je wel. Ja, ik hoop zeer, hartstikke. Iedereen nog een davend applaus, de handen. Dank je wel. Het is nu de bedoeling